Iedereen wist dat de grote klap eraan zat te komen, maar niet wanneer. De grootste zorg voor Albert Kamperman is nu het ziekenhuis dat zijn organisatie heeft gebouwd in een klein dorp. Het is zo gebouwd dat het zware aardbevingen kan doorstaan. Maar tot nu toe heeft hij geen contact kunnen krijgen met de mensen daar. Nee, we zijn vreselijk benieuwd hoe de situatie is. We hebben op dit moment geen contact met die omgeving. Dus we weten eerlijk gezegd zelfs niet eens of ons ziekenhuis nog staat. We hopen natuurlijk op het beste, maar we moeten afwachten of we contact krijgen met het ziekenhuis. Met de 3 stagiaires van Zuid Hogeschool heeft hij wel contact gehad. De dames zijn helemaal uit hun doen, omdat ze natuurlijk verschrikkelijke beelden zien. Omdat ze rechtstreeks in het rampgebied natuurlijk te maken hebben met wat zich daar afspeelt. Er liggen lijken op straat. Er zitten overal gewonde mensen. Mensen die ontredderd zijn, die dakloos zijn geworden. Een plek die ook begint te stinken, omdat natuurlijk nu doordat alles kapot is, de hele infrastructuur ligt plat, natuurlijk de komende dagen de situatie alleen maar zal verslechteren. En hun grootste wens is inderdaad op dit moment om zo snel mogelijk naar Nederland terug te komen. Je zou denken dat ze juist nu hulp kunnen verlenen. Dat is deels waar, maar we hebben te maken met 1 vrijwilliger. Dat is een tweedejaars studentenkraamverzorgende. Die wil natuurlijk heel graag zwangere vrouwen helpen. Maar op dit moment is de hulp die geboden moet worden natuurlijk van een heel sterke medische aard. En we hebben 2 studenten maatschappelijk werk. Die natuurlijk ook heel graag hun handen uit de mouwen willen steken. Maar dat is niet de directe hulp die natuurlijk nu nodig is. De 3 zijn ondergebracht op open plekken in tenten waar ze geen gevaar lopen door naschokken. En daar wachten ze op hun repatriëring naar Nederland. Er is zo'n lange wachtlijst. En bij SOS International is natuurlijk nu ook de zoektocht begonnen naar mogelijk nog vermiste Nederlanders. Dus de prioriteiten zijn nu om die eerst op te sporen en dan te proberen om iedereen op het vliegtuig veilig terug te krijgen.